Hou superschurken en inbrekers uit je huis met 76344 Lego Marvel Iron Man Mark III verzameleditie. En met deze nieuwe editie ziet het harnas van Tony Stark er nog beter uit. Kijk maar op de doos. Waanzinnig, het spat je tegemoet, alle actie. Goud en zilver, het lijkt wel kerst, maar in dit geval is het Tony Stark in zijn Mark III armor. Super gaaf. Infinity Saga staat op de doos, daar komt deze set natuurlijk vandaan. 18 plus set, dit is echt een display model waarbij ervoor is gekozen om alles zo mooi mogelijk te laten lijken. En hij bestaat maar liefst uit 1297 steentjes. Nou zie ik hier op de voorkant dat Iron Man er in een hele coole pose bij staat. Eens even kijken of hij ook nog andere poses heeft. Dat zal dan op de achterkant wel te zien zijn. En ja hoor, hier staat hij zo mogelijk nog stoerder. Dus er kan vast een heleboel bewegen van die gewrichten. Een minifiguur, ook in een Mark III harnas, krijg je er gewoon bij. Hier kan de reactor nog in en uit zijn borst geplaatst worden. Dat is wel een leuk detail, net als in de film. En de afmetingen staan er natuurlijk bij. 21 centimeter breed en 38 centimeter hoog. Ik vind het hoog tijd om die dan eens op dit blok te krijgen. Ik ga hem bouwen. Jarvis, are you up? Ik geloof het wel, want het pak is af. Het harnas moet ik zeggen. Wat ziet hij er onwijs gaaf uit. Echt heel tof. Ja, het is gewoon knap hoe Lego op deze schaal toch echt een menselijke vorm na kan bouwen. En dan ook nog eens een keer zo bewegelijk. Vrijwel alles kan bewegen. Laten we van boven naar beneden eens gaan kijken. Het hoofd natuurlijk, de nek. Hij kan nee schudden, hij kan ja knikken. Dus alle vragen worden beantwoord. Schouder kan bewegen, de armen, de pols, de vingers zelfs afzonderlijk nog. Kan alle kanten op met dit pak. De benen die kunnen niet bewegen en dat is maar fijn ook, want daardoor blijft hij juist zo stevig staan. De taille hier op zijn middel kan hij nog wel bewegen. Dus kan alle kanten op. Hij kan dus hier een hele coole schietpose maken bijvoorbeeld. Ja, en je kan natuurlijk heel veel tijd besteden om hem zo mooi mogelijk neer te zetten. Ik wil jou vooral nu even laten zien hoe mooi die gebouwd is. De achterkant ziet er ook waanzinnig uit. Ja, er is gewoon geen achterkant te ontdekken. Het is de achterkant van het pak, maar niet van de set. Want ook hier is alles afgewerkt. Je ziet nergens anti-studs, de onderkant van een Lego steentje. We hebben hier nog flaps, die kunnen omhoog. Dus mocht hij een keertje een noodstop willen maken of heeft hij een keer last van zijn schouder, nou, dan kan je op deze manier daar makkelijk bij. En verder is het gewoon vooral een heel mooi model om neer te zetten. Heel leuk dat Lego er nog een minifiguur bij heeft gedaan van Tony Stark in zijn Mark III harnas. Aan alle kanten ook geprint en voorzien van details. Dus we hebben eigenlijk 2 harnassen voor de prijs van 1. En het plaatje maakt het helemaal af met de informatie. Lego Marvel Iron Man Mark III, echt waanzinnig. Heel slimme bouwtechnieken en een fantastisch resultaat. Het zit allemaal in deze waanzinnige Lego Marvel set. Bedankt voor het bekijken van deze video. Ben jij nou benieuwd naar nog meer Lego of ander speelgoed? Klik dan daar! Heb je al geklikt? Kom op, klik maar. Klik!